Haha! Cheesecake, Youthman Production. Ismudin, Pagkadaw. Small body coach Clarkiste. Yo, indie boy, this track fire. Die mensen heet mij bouw en respect zijn wat mij trouw. Ik kan je zusje papa gaan met dusten met die dood. Dat bala nou van mij zit, ze gaat aan mij vertrouwen. Vertrouw. Maar vraag voor ambulance mobile, anti-you kan zijn miskano. So as die youth praat dan moet je luisteren. Van die mensen zit op die straat, hij zit in vleisten. Alles gaat over shit. Maar als jy nou voor ons kom niet, ons bouwen het. En zij wat moest nou schrik. Woep, woep. Die mensen weten als ik kan een plek trap, weet ik kan respect. Ja. Ons koppel voor een borrel, van mijn broer lijkt gefrik. Gefrik. Jij weet dan hoe mijn youth, als ons val op een trek. Trip. Nou gaat ik nog zeker maken, youth gaat nou niet de rip. Ja. Ha. Wat jy raar man. Die youth gaat nou net rap man. Cheesecake, Ismudin. Pagkadaw. Youthman Production. Small body coach. Ja.